In de finale van het indoor soccer toernooi, de beladen stadsderby tussen Terneuzense Boys en Terneuzen. De Boys natuurlijk in de oranje shirts zoeken als eerst de aanval in deze finale. En daar helemaal vrij Quinten de Kok. Ramt hem de kruising in. En zo staat het 1-0. Terneuzense Boys haalden de finale door Ria Westdorpen te verslaan. En Terneuzen, dat won van FC Axel. Hier een schot van Thomas Dieleman. Van ver geschoten. Knappe goal. Terneuzen bouwt dan aan een aanval. Met Can Kiran. In de korte hoek. Dan zitten we vlak voor rust. Nog een aanval van Terneuzense Boys. Een prima dribbel van Devano Riemens. Een tweetje opzetten met Vaassen. Schot. Die draait net weg. Blijft de bal via de boarding in bezit van de Boys. Met opnieuw Vaassen. Nu een tweetje andersom. Krijgt hij hem terug. En dan is het door de benen van de Terneuzen doelman. En dan is het vlak voor de onderbreking 2-1. Er wordt 2 keer 10 minuten gespeeld. Maar het is intensief omdat de bal door de boarding bijna niet uitgaat. Dus er kan continu door worden gespeeld. Can Kiran dan, 2-2. Van dichtbij binnen getikt. En dan komen er nog een aantal spannende minuten aan. Het is balverlies van Kiran. Komt de bal hier bij Riemens. Op de paal. Bijna de voorsprong daar voor de Boys. Buiten Vaassen. Naar Riemens. Een tweetje weer. Riemens krijgt de bal terug. En dan naar Quinten de Kok. Vrij met links. En dan met rechts. En dan in de kruising. En de maker van de eerste goal beslist deze wedstrijd. Want de Terneuzense Boys gaan dit toernooi winnen. Want deze bal wordt naar voren geschoten. En dan is het afgelopen. Terneuzense Boys is de winnaar van de 37e editie van het indoor soccertoernooi in Terneuzen. Het verslaat stadsgenoot Terneuzen.